Dat Nederland nog steeds voorop loopt in de strijd tegen water blijkt vanmiddag weer in Gelderland. In een dijk bij Opheusden wordt dan een stuk geotextiel gestopt. Het doorlaatbare textiel van kunststof zit er rechtop in en dat voorkomt dat er water onder de dijk doorkomt. We zitten hier aan de lekdijk en als de dijk doorgaat lijkt wel niet veel, maar er wonen honderden duizend mensen achter. Dus het is van belang om die veiligheid op orde te brengen. Als wij alle plekken waar het risico ontstaat dat die dijk onderuit gaat, als we die moeten opvangen, dan kost het miljarden. En deze nieuwe techniek verwachten we dat in de komende decennia ruim een miljard besparing gaat opleveren. We doen het hier langs de Nederrijnlek, maar langs de Waal zal het op vele plekken nodig zijn, maar ook langs de IJssel en ook bij de Zeeuwse eilanden.